Adesande. Welkom in een live visie. We analyseren en we bespreken de situatie in Saudi. Wat ik heb over de geschiedenis. Wat ik heb over het spel. Sadema pre of Sadema one pre na mo politiek Suriname. Wat ik heb oplossingsgericht. We hebben geobserveerd. We hebben ons georiënteerd. Ik heb een enquête gemaakt. Alles mooi, netjes geverifieerd. En ik heb mijn conclusie getrokken. Ja toch? Vanuit mijn conclusie deel ik een mening. Geloof me, als schriftvolgorde dat die. Yo, doe maar. Pati, Melissa bericht is er net. Anai woko. Anai woko. Maar goed, we zitten vandaag weer in een live. En ik kan taki Roko moro. Bakati de propaganda le mek moro. Ina ma golle moro. No de mishi chan abwanyu moto. Ik had de ala de bigisma sabe registreren. Visa taki registreer you ma of you grandma of you afo. Tapa telefoonnummer voor you. Van 750 royalty van Oil and Gas Sunny. Moet je een telefoontje verwachten. Volgens mij 250-525. Als je een telefoon op bellen, dan je chan etaki. Daarmee tegen taki aburo komus godoro. Itof verder. Maar goed, itof. Dus wie is propaganda nou met je? Een gesprek dat wel i grandma, i afo of i moutje zie. Maar goed, na vandaag eigenlijk mag geen enkele politieke partij massa-meetings houden en ze moeten stoppen met hun politieke campagne. Eén ding is niet verboden en dat is Facebook Live. Facebook Live, we gaan schrijven aan data verkiezingsreview. Dit is de attranga voor social media. No more look even gebruiken het toch. Facebook, no more stoppen. En dat is wetboek voor strana. Attentie, maar we nemen de wetten aan. Facebook nog hebben steden en als ze hebben dat er gelden aan nou. Dus Facebook, breed me. En dit is niet namens een politieke partij. Het is een Surinamer, het is mijn eigen tijdlijn. En ik mag mijn mening delen en nog steeds praten tot de mensen waar we naartoe gaan. Tot op het laatste moment, zelfs op de dag van de verkiezingen, mag ik live gaan. Dat is het mooie van. Maar goed, genoeg daarover gesproken. Usap dat zeep zou weer in. Kodok. Usap dat je dat met tijdlijn next net Jankibri. We houden niks schuil, we bespreken alles. Heb je het goed gedaan, krijg je een complimentje. Heb je het minder goed gedaan, krijg je een tik op je vinger. Maar als je het te bond maakt, dan kan het zijn dat je een kleine of een korte scheldkanonade krijgt. Want die heb ik ook. Mevrouw Masi, aan u ook goedemiddag. Prosperity Afi. Ju Angelo, welkom mijn brother. Ik wil niet gelijk beginnen met de regering Chande Kapasa Santoki Ronnie Brunswijk. Toch? Omdat wat we hebben meegemaakt tijdens deze regering is wat ze van hebben gemaakt. Maar hun zijn niet de creator van dit alles. Ja toch? Dus ik wil nog niet praten over regering Chan Brunswijk. Wat wel vaststaat is dat regering Chandrika Kapasa Santoki Ronnie Brunswijk adieu dat hij de slechtste regering ooit is. Toch? Dat ontako onverresande. Slechtste regering samen met mij. Alle verworvenheden zijn dan gedaan niet op regeerbasis. Uit eigen zak. Dus zaken die bijvoorbeeld Ronnie Brunswijk met de ABOP heeft gerealiseerd, was meer, laten we zeggen 90% kwam uit zijn eigen zak. Toch, als dat er niet bestond, dan had de ABOP helemaal niks en dan ook niks kunnen realiseren voor bijvoorbeeld Surinamers, in het bijzonder het binnenland, waar men altijd achtergesteld heeft gelaten. Over regeren is er bijna niet geregeerd.
Waarom niet? Ik had jullie al gezegd, deze regering is een niet democratisch gekozen regering. Als we een regering moesten hebben waar de bevolking had gekozen, zouden we een regering hebben VHP-NDP. Maar omdat er belangen spelen, daar hebben we een piki-piki regering gehad waar coalitiepartners dan slachtoffer worden van die grote beer, toch die grote olifant. Eenmaal naar Manamoro Biggie partij, amang op de meeste sponsor, amang op de meeste handelaren, amang op de meeste ondernemer, amang op de meeste buschauffeurs, bushouders, amang op de meeste zani, dem saptaki, amang kan predikarta van Ewani. En het is de VHP heel goed gelukt ook. We hadden geen regering, want men heeft nooit geregeerd. Vanaf het begin tot het einde was het alleen maar brandjes blussen hier, brandjes blussen daar. Ik heb voor mijzelf oproepingen gedaan 32 keer tijdens deze regering. Dat wil zeggen, 32 keer ben ik op zijn minst verschenen om te protesteren tegen deze regering. Als gisteren 200 mensen waren, de dag daarvoor 2, de dag daarvoor 500 of 1000, noem maar op. Maar ik heb 32 keer daar gestaan om mijn zegje te doen. Ik ben 5 keer aangehouden door de politie. 2 keer 5 dagen, 2 keer 7 dagen en 1 keer 25 dagen. Ik ben meerdere malen bedreigd geworden. Met de dood via de telefoon, maar op allerlei manieren. Zelfliquidatiepogingen. De man broken me aan. Dus jullie weten allemaal wat ik heb meegemaakt gedurende de afgelopen 5 jaar. Ik heb de afgelopen 5 jaar ook zitten denken, toch? Ja, toch? Like van jou kan je les denken, maar ik heb ook zitten denken. Ik heb zaken op een rijtje gezet. Ik heb geanalyseerd. En ik heb ook constant gezegd van, in mijn ogen, Amoro Boer-regering in mijn AIBD 2010, 2015. En dat was dus ABOP-NDP-regering. De vicepresident was Robert Amerali. En de president was dan Desiree Delano Bouterse na die demo. Toch? Weilen. Het waren de 5 beste jaren die ik heb meegemaakt. Daarna kwam er een terugval in 2017, begin 2017. Toen men, van de NDP natuurlijk, nog steeds ging knoeien met staatsgelden. Ja toch? En ik wist dat ze al hadden geknoeid in de eerste termijn, maar in Beriken frontback wil ik pomp money naar Baka. De man komt aan money dat die plus bepaalde money zou maken naar ondergrond. Dus af en toe, de man bij nyanyan de money, maar sabi toch de chinchi man hebben koite ko opelijk of voeren en bepaalde mannen betro miljonair zo opelijk te. En wist de botromeng in een periode dat we bemerken op, omdat Ibeshitak a dat kracht bede. San bedu, Bouterse Amerali, San bedu, Bouterse Amerali dat je ook Miranda daar te para. Ibesaptak a San bedu in een kondre. Toch dat bede een periode voor ABOP NDP. Toch NDP had toen 2 zetels en para en dan Miranda bedape. Hoe schreef bevolg, sabi sa aten dat die. Onthoud wat is dat die. In de tweede termijn, Bakatoyari, de man begint Furgodoro, toch? Met dat de man sabi de loon bouwtaren. De man begint Furgodoro, zodanig dat de man last grip, de man vergeti, dat een wereldcrisis bende. En doordat een wereldcrisis bende, hoe bekashi san nangau ai, mek ook een merk op dat wan grondtap furu, maar akondre ego achteruit en dan kreeg je mijn protestacties. Toch direct ik begin de protestactie mee, want ik begin stakasang bego bergafwaarts. In een periode dat hij, toch, we analyseren vanaf dat toch, van Abede Boom en van Begin Pori en van Komoro Hogrino. Toch, want 2010, 2015 Abede Boom, ABOP NDP Abede Boom. 2015, 2020, 2017 Begin Boeria, dat bij de NDP Wang, dat betekent Pep meedoen. 2020, 2025 naar ABOP, VHP, NPS, PL. Alle 4 zijn betrokken in alles dat nu gaande is in Suriname. Alle 4. ABOP, NPS, VHP, PL. Je hoeft geen van ze eruit te laten. Niet omdat de NPS is uitgestapt. Nee. NPS stappen uit. Pas die alasan betekenbaar. No one san nobaf tek an moro tak aide no bebega. Alasan betekenbaar.
Alle wetten zijn aangenomen. BTW, IMF, alles. NPS heeft meegetekend met alles. De NPS, de ABOP, de PL, de VAP. Hun allemaal hebben meegedaan. Oké, dus we hebben normen. Maar we want tak over een periode 17, kom in 20, per een rotzooi in Saoedi begin. Je kent het nog, het was NDP-termijn, NDP-regering. Misap tak nou de kadis de ni bus economie propaganda campagne, massa meeting, laatste one voor je partij. Kadis de ni bus is de ni wagi. Arkibong o kisus revisnal fos idoro pendoro kan ik akeki denkete. Toch? Dat de man begint knoeien zodanig. En de man begint je openlijk dat hij regeren dat hij bego berg afwaarts baseert 2017 regering we begint je patak ei songwe. Isa bete die boutei bargi boutatak ei Captain, your ship is sinking. Na precies eind 2017. Oké, dat de man zit akabote songba. Dat pref de man probeer redden aboto. Dat de man begint grabbelen moro gridino. Usap ala de toren te de man NDP begint grabbelen moro gridino. Toch de man begint teki de man bij horen naar een next en akel bekondoro een bepaalde leeftijd ba. Pe aman beko kis bigis mamaneri. En is af bigis maar dit ook de nolop jugo. Te bela man pres. Minister Sanitra iwan Marco ja aman toro le kiere man. Ach man, santo rover libasan. Abchi so Santiago tapajari foser. Ibela man pres a directeur fi sport en jeugdzaken so is sarabe. Yera man na mi boy man. Ach, santo rover. Sabi nog pres so Alessandro Santo rover waardoor de man begin doe boemgretig sali. En a bevolking beko las bribi in NDP. Waaronder mij ook toe. Toch, kort voor 2020 voor uw stem, tanga stembus ete, mi beko las bribi ba. Want NDP beko las agrip, dus mi betrekken terug ba. Toch? Even mensen, laten we dit even snel afhandelen. Je weet ook praten niet meer toch? Ga je even snel blokkeren. Wat is? Ja, blokkeren. Oké. Toch? Mi beko las bribi ba. Sinds 2017 mi beko las bribi ba. Dat is niet harik mopo officieel naar NDP. Toch? Boevoer man ben neem mi kwalijk. Maar ten aan kort voor het einde dat ik qua NDP baka zijnde. Ik ga voor NDP dan ga naar NPS. Ik ga naar NPS. Atalsa Rusland, Gregory Rusland etaki. Ten aan nou aan mij taka semtal. Direct mi harik mopo. Niks is veranderd in zijn denkwijze. Dan ga naar ABOP. Dim ga naar ABOP. Mine shiwan gedegen plan. Dan tak no minimum tana ABOP. Met tak over 2019. Dan mi dat chance en Carmino. Dan go na Jirau Fikash. Dan go mi tanga chan voor tak over de plannen voor VAP. Mi Jirau Fikash Bajalala Chandrika Prasad Santokhi daar thuis bij de president. Zijn excellentie nu. Dada binnenkort. Toch? Dan mi go dan mi tak na alle de voor partij. Mi tak na NPS. Mi tak na ABOP. Mitaka VHP en NDP mi besabik ba. Dams don't denken nam tak boy. A jaar zijn kon 2020 na verkiezingen. Maar de partij na sami kon taki behalve NDP. No de man no tak over een gedegen plan. Toch no man no presenteer een gedegen plan. Dus eenmaal met de NDP. En de drama binnen een plan saka overtuig me. Dan moet we met de NDP. Dat is je attendati, dat doe stembus. Dan moet we promoten NDP, want ik was niet trots op die regering. Toch moet we promoten NDP, want we trots op de regering. Maar afijn dat je next naar de drama. Dan tak nooit mensen, als je vandaag nog NDP'er bent,
tot in 2019, dan mag je gerust NDP'er blijven. Omdat ik beschiet dat, dat betekent mais vernietiging, dat betekent mais hargodoro. Akel bewan het vivi, Fenebek is 15, Kugama het vivi kusomasa. Oké, het is niet gelukt, ik bereiken dat ik promote NDP. In de tijdens verkiezingscampagne, wie soort partij midden nooit meer roko in het district pemetan. Hoe merk op nou? Tak in para mine roko. Micha VP kom kennis naar de smart mi, oso sei na mi, baka di VP termi akonda pe ishi mi koko una foto, en mi doe ala mi propaganda roko in een foto. Tap sei mine dwing. Oké, mi ap mi reden, en mi denk 2030, dan moet ik sabe de arena. Toch zijn er nooit meer voor propaganda in mi district. Temo voor propaganda in mi district, na te misrevi ogogi a presidentschap, en dat na vanaf 2030 dat we takato dat die maar voor tangano mina abop sanimide arkeboom da mi adviseer tak bedro hora NDP maar dat ete mi go do next keer na para wansan samidu mi tegi asref Ricardo Panka say wakay por minenso tok nang een vastelijke beschuldiging asem Ricardo Panka sa laatst dena lembo dape heeft de klok horen luiden sabi toch asref Ricardo Panka dati salongo taki mi sibrano pike setwan scenario fu an dame go ap sex nanga Jamiru Pink so fu mi kan pot aboy in probleem asref Ricardo Panka dati sa tidena de asap de waring ba want de vertering tak mi bede helemaal onschuldig inatori na zomaar minen kom maar toch aan konf contact de waarheid zelf Jamiru Pink heb ik niet gehoord tak pe beloof me Serif Jamiru Pink, serif beloof me dat ik ook kon tegen is, maar dat het niet op de waarheid berust. Ik heb hem niet gehoord. Dus dat maakt jou niet groter. Toch? Ricardo, als serif Ricardo Panka is met hij dat arkenen broer. NDP, wat one zetel in het district para, dat ook kahori. De toetra zetel, if Boutersen nog kon naar district para, fos verkiezing. Dan me sorry dat ik met zijn one zetel qua NPS en atrawa megi abop. Sibrano mi sap sameset misani utegen bay uno wande ouro boka di stapalais uno bewan sapun uno bewan sanimoro kenselis uno bewan de manat moro. Toch desa fa utapengi ding. Utapengi dat en dat toch iside kon safsafalai utak oké no spang. Mitega mada meka kelka para fosforkiseng no so wan setel gwa MPS wan gwa abop en do ka hora dati. If para ap fosetel me sorry tak me tek ala fo mi tege abong da sha fire actor da shi taki a jeuk a movement fu para na uno abeng na waba mata toch daarom ik me nog na tapalezer want het zou oneerlijk zijn niet voor para alleen voor Suriname zou ik een oneerlijke kandidaat zijn en obo eerlijk as train obo eerlijk want de smasa het snap bakami uno sabi des marat na ina ondergrond dene taki omdat de saptak you na verstaan en you ne begrijpt me dat maakt me saptak a groep dat moro bigi toch dat toch amatak oké de kon strijk over het havro akel ko kisaboskobo akel kwa para da akel kwa para da mi bede wam de masa beloof en dat pena onblek tapasem okupe mafine fu afro fu bravo be de laatste be lek na tapa okuna onblek dat pe da mi tega kel tak basman je tek tu setel la para efinolog bong ala 3 mami tak tangan je tek tu setel en akis tu setel tu wala malasap taka setel fu a vorige verkiezing wala malasap taka setel fu para na miro ko gento migi abop a setel vorige verkiezing in a district para. If de behouding naar punt 2, if de verdubbeling gaat ook punt 2 zijn, maar zetel voor vorige verkiezing in para, miji abop en cadeau. Mevrouw Marlene Joden is DC van het district para. Ze mag komen zeggen als ik ja. Ja toch, meneer Daniels, Bordeaux de Taliban. Wala mala sabi toch, dus miji abop en zetel naar para. Oké. Omdat na 3 zetel, uno doe geen maar na 2 die Miranda bij de wel odo. Mi stem toch de NDP. Mi stem tam Patrick Kensenhuis voor mijn lijst nummer 8 op de. Mi stem Patrick Kensenhuis in het district para. Dat is traditioneel. Niet omdat ik trots was of
tapa regering bouwt ze dat bestarape arkibung. Mine ben trots tapa regering dat die. Toch, ik ben teleurgesteld, maar omdat no een trapressie bij apotheke plan gini, mek mi tak no dat betem ta NDP. Dan mi tak oké traditioneel me stem na para, dan me stem ta kensionis tak ba. Te wasan no bomi kan komite persoonlijk. Begrijp me boom. Maar in begrijp dat die regering zou ons doen. Wamang misap beloof openlijk dat if a winnaar verkiezing binnen 200 dagen alles aan bovenander. Maar meer ook toen die Ronnie Brunswijk etak if a verkiezing sa awandu. Meer die NPS etak if a verkiezing sa awandu. Meer die PL etak, meer die alle partijen etak if de winnaar verkiezing dat dodo. Jammer genoeg voor Suriname. Op een of andere manier heeft VAP de verkiezingen gewonnen. Ze zijn al grootste uitgekomen. Dus, awamang sa bo abif hore alvast na afspraak sabi meki is niemand anders dan de VAP. Want de afspraken die de ABOP met jou had, of met zijn achterban had, of met Suriname had, ABOP gaat ze dan niet echt kunnen realiseren, want de VAP staat sterker. Jullie hebben VAP meer zeggenschap gegeven. Jullie hebben VAP meer macht gegeven. Machtspositie te maken bij Morotranga. Waardoor zij degene zijn die kunnen behartigen de belangen van wie ze goed vinden. Of van wie ze moeten. Arkiboom. Abok tegen jou sabo doet op tabe wina verkiezing 2020. Aso NDP tegen jou. BEP tegen jou. PL tegen jou. NPS allemaal tegen jou. Maar die verkiezing waka, ugi VAP awangsa ubribi na VAP ubribi na at 200 dagen, omdat ubabib zo haast. Asambe Queen zo do beriket tak omoro snel aan ons op, no moro dapaka datugo waka baka leefchan 200 dagen OCT, waardoor dube danga atibrong ulongo upotengi chan. Wat is die VAP kisamag? Dat want de eerste afspraken tap zou hem letten. Na de afspraken sa VAP met nangaunu die ako aan de macht. Ino kako tegen me. NPS be beloofd wansani, maar de bedene regering de no setengi is niet eerlijk. Sanang no man ko tegen me, abo bedene regering en de no hoorde na de afspraken sa reabi, bredi na sa abo be ma realiseer, ondanks de kiesondersteuning voor de coalitiepartner. Toch, want de man op de sleutelposten, financiën, naar OW, LVV, naar de pabiki monewari, arkiboom. Toch, in de kan tegen de smaf NDP, sabe de oppositie, sabe die de aan de macht ook te no bedoelen, toch? Want in de kan verwachten dat de maf NDP sabe de aan de macht de wang. Om aan doen sandiu in een termijn sades da CC, want die de wang de doe dan nou die dat ze do maar doe je dan nou je wat temi dat te kom baka do nou wacht me kom sam sabi mi grandma ba atake asma di cham go bot one problem if me want take bribi tak asma to cham go lo sa problem up da bauta betak in hello so yellow go so constant ni yere bautan kosmo ko sikara mi jongo ya tu check arkiboom constant ni yere bauta is geen slechte man terwijl dat niet sabi. Constant meer Bouterse is geen slechte man. Het zijn die mensen om hem heen. Sami begin doen, mi begin schoof onthouden visie voor de smassa de loon Bouta. Want dat if nou weer van mij dat minimum power in wie soort systeem minimum de nou usei want we kennen. Constant meer dat pas stratino Bouta na de malota mange kasan op. Dana disi dana dati wala sot neng yeri de may kari. Dami tak okay abong. Bauta na de malonteng. Dami berus mi. Dam berus mi, dam biget teke op godoro gi bauta. Mi tayo mo tak don sa ni boy.
Alas man nga sa may taki may tegi no tak dondo sa ni boy. Bauta na de malon bauta ade malat. Alas man nga sa may taki mile ko bautes mi feno antwoord no bitak ay bauta na de malon tamang. Alas ma say kruta nga mi bitak boy no wera kel eda kelo setting amano na de malon tamang wawali so e karwan tuneng. Sabi to na de malat. Mensa dano bauta no demoro. Correct me if I'm wrong. Arkibong sa mitakya. Ik heb niks tegen de NDP sowieso, maar wat arkibong. Constant uleer me, dus de konman van partij, toch? En want toen masa de afstand en verdedigen partij. Tegen me tak boy aan akel na de malong takel. Oké. Sami go do. Lek boutes, mi go onthoud de man visie, naam en toenaam, mi go onthoud voor de man, zei fakkel. Dan mi hoorde in dat ik heb ze vastgehouden. Dan nou, een situatie komt weer voor, pe akel trekken terug uit het systeem, ano dede ete. Akel trekken terug uit het systeem, dat ete mi dat no, mi dat bout ete. A deze amang, no bij de voorzitter mogen, de man kiezen, want de voorzitter, vanaf die dat bij mij toestap achteruit even, pap, met dat zo. Misschien heb ik me harit mo po ja. Toch, toestap me naar achteruit, met dat boy van man is no de. A man sa altijd de man tegen, met dat a man of na de man lonta man, even man no de. Na de man sa pota abara, kom begin naar toestap, kwang abaka, dan begin naar toestap, kwang abaka, da afstand me begin ukunu, tak sumata abra. Want a man, an voorzitter mogen sumata abra. Maar toch me apon troost dat boy wist ama de voorzitter moro ama hebben power ama kan bestuur van het afstand ama kan bestuur ete tak ei safe sa dabe ama hebben power ete dus dan me begin troost to misrevete man be give up ba dam tak nospa sap samodu toch mo gide mandati akans mo ge NDP akans fu alamala mo ge NDP toch mo ge NDP akans toch wana politik faswelo kengete. Dan mi dumisa ni dan tak misan tak Facebook pipot mi begin kotis skijn toch is op te wandame met modogie of dat bedoel je omgekeerd je komt wat to skijn gaan toch mi pote je pot adama foto je doet zo is op te met modondo later afen mi begin pot alles af NDP mi begin pars mi profiel begin pot foto fu minanga first lady is op te met dat first lady na tante Inke met het bedoel toch mi begin pot foto of mga tante Inke dat luko ja president kandidaat ja mi begin doen dat aan dat mi begin vrede na de man maar in volg dat is sabe de geval altijd no verander in NDP na bouw tabelop mi ano de man pe dus de man je sabe kama op nobelop mi dan fayu wan mi tamindri de man sanolop mi en mi ook to no komak de mamoro want na mi belobi top da no man met no move kon omdat akel no demoro if akel bete ete dan bositak ina sociologi partij ete maar zes mishi me kotwalo schijn want mi wanda also talk mi want me akel 74 gerust top pam no man met no poken commit me no man met no poken commit me en tegendeel mi potwan sanwalesi panka obel mi mamma half 2 moest de maten jasanan dim taki NDP na VAP oroko sama panka bel mi half 2 moest de maten no rep top damo tieng pe asan omoro klinker of pe asan okomoro puur. Ze gaan straks de VAP de schuld geven dat VAP dit doet. En de VAP weet wel. Maar goed. Toch? Dat pe asan omoro ferry. Arkibo mensen. Na die demo start een campagne. De arkivo hebben elkaar campagne. Wogo binnen verkiezing. Want lus akel moest maar wakker vrij. Dat is dan denk ik dat boy. Dus a campagne of de man is aan of ken kisranang of saka koers of rokona gezondheidszorg. Na gewoon voor een campagne winding wat akel kan wakker vrij. Dan dacht ik oké. Akel altijd bij wakker vrij en tangan om ik denk akel de vrij. A enigste sanode unoma profiteer voor a vertrouwen sa des ma tapamang.
Voete ama voetobe ko aan de macht baka. Voor begin met misbruik baka. Dan begin voer opnieuw. Mitake ja. Alle partijen voeren. De trouwens is voor den dadelijk. Maar hoe me horen na ja. PMD. We bouwen op toch. Dan tak no man. Na campagne is nog. Kan een boom campagne. Men ook kan voor een campagne om één persoon. Nee toch. Nee toch. Wins mi lop amanso. Mi lop mi pchintu. Wis mi lop amazo, mi lop a toekomst toe, wis mi lop amazo, mi lop misrefi, mi lop des met mi omgeving, dus mi no mango, waka pa een partij, zo fu, man, kawaka vrij. Oké. Afen, het is anders afgelopen, niet hoe wij dat wilden. A campagne kenki, bakadi, Basman Gwe. Die Basman Gwe, de man tak je voor campagne moro, voor Loes Basman, of voor met Basman vrij. Dan ben we al dan next step. A next move voor nu, ik vind het een toffe troef, zijnde, if de man tak je wees brood men eet, die stal men spreekt. Maar dit gaat verder, dit is dieper. A vrouw die zie jaren de nangakel. A move ala sei nangakel. Waka omen dorpu omen presi. Heersanang ala binnenland a waka nangakel. En als massa je vertrouwt je geheimen. Of je bespreekt sommige tactieken. Vooral is dat Japan kon vrouw niet zien. En me zeker dat mama ik een smart vrouw. Want achter een succesvolle man staat er een sterke vrouw. If je kap hikes na kotak te akel be kap hikes na ma inka. Da kan da mano takato dat na noa leefwacht, na noa minister, na noa man, na ama vrouw, ama kap hikes. Dus if mama inka vang op a ideologie voor akel. If mama inka vang op a denkwijze voor akel. Vast van be pak bepaalde staan aan, kan je wel eens zeggen dat die PK nooit meer op bel akel tegen. Nee, komt goed, miskat. Misap sa me doen. Toch a bel piqué niet, dus vrouw dat kan als kera is revi. Hij bel piqué om het te zijn. Dus dat vrouw leert alle de sandati, dus even onthouden de sandati. Dan hebben we iemand die misschien nog een social lobby profiel kan profileren. Want asap voor akelbe kleuring, maar het moet ook een beetje eerst zitten. En in akabesa ve ook toe en een bepaalde achtergrond. Dus er mankeert nog veel dat ik kan zeggen het is gewoon een kloon. Maar in een vrouwspersoon. Begrijp me niet verkeerd. Toch? Maar amigos doluku de overige smasa ta abra. Meluku de overige smasa ta abra. Dan tak wachti. Dan mi rewind as CD baka. Dan kon terug. Pemetak na nga banka. Pemetak wawalis na nga kensenhuis. Pemetak na nga wantu toppers van partij. En altijd de po de revi. Boy anakil na de malon takil. Ala de mij takasemtan na de malon takil. Schrijf de malon takil. Te aksamang amay tegi na de tramalon takil. Mensen akil no demoro. U kon tegi mi soort verschil. Toch? Soort verschil ushidape voor de man sabe de lon takel. Want to be gwe. Uno be shidemoro. Dakel be dete. No akel no de kombaka. Ire ketaki na corriger de ko corriger. Akel sabe aba partij. Amadat ben de dat toch de gwe de. Want temi amanot demoro dat do konfudu sang. Te yanga was mabe libin uso. Afroisi gwe. A kombaka. Awansana be verkitif te kera. Akik bom santaki. Te yanga wa man of uma e libi afroisi gwe. A kombaka a verkitif duansan nangai of a verkitif tekwansani. Dai kombaka. Tok, dus da iwan tegi mi dat on taki a groep sabe vervoeren of een groep sabe mek akel lasa verkiezing na een schriftgroep dat komt bij één baka. Ik zie nog steeds een Melvin Bouva
van een schoolopvang, ja, Tori. Ik zie nog steeds die parmeser. Ik zie nog steeds die Sergio Akimboto, die is terug. Ik zie Missy Kaba terug, sinds Baka Sociale Zaken, Tori. Missy Kaba terug. Karkong, allemaal is hij terug. Faisal Abdul Ghafour, met Akikba terug. Sabi toch? En is zo, Panka Ede, Komoro Bigina partij. Dus, en andere mensen hebben zich zogenaamd teruggetrokken. Hey, if Anakel op, of dat ze na mamusko tegen me, tak ano de malon takel op, dan akel op. Dat zomaar we, zomaar we mama. Ja toch, if je tegen me tak na de malon tama kondre op dat tide na de yoko tegen me taki de mans, de semman sabe op dat kel bede, na de semman dat die, o cha verandering kom, de semman dat ook olukunu. De semma sa unu fu de blok ben nak tranga gi de man bakalat noy por de malukunu na kel ube blongo kri fu san zitten zo san neseti de semma sa be gu opdracht de semmate sa be gu opdracht bakadi verkiezing san des man be luko wa is refi na de semsmanati de me sen committee baka fu no kontake you tak no well do sitting. Okay. We me tanta kere asma di cham ki wan probleem no kadi asma so los mi probleem op. En if de man betaki bautana be na de malon te me bautana de moro sumata abra gua MPS ubanga ni biar gua MPS abob seret me kawala mana MPS bijna mi wantaki doviro aan faseren. Maar dankzij Jongbloed, de NPS naar de wiki. Dan kan vadam niet bouwen, mis dat kan laten wachten. En vanaf de young boys dat sluiten aan naar mevrouw Diana Pokki, dus maar dat sluiten aan dat de NPS be go naar afgrond. Sinds mevrouw Pokki go dape, akisip chizo libi. Helings godape, Atompai godape, Wantuman godape, NPS ki zo'n chinfleur, maar no se NPS ben klaar. Want ik tegu altijd, alle politieke partij, saroko na VAP in wang. Regering, allemaal broko saka. Ik kan go luka geschiedenis, om een zetels NPS bij abinet verleden, aroka na VAP, luko men aptide. Ik kan ook om een PLB bereiken in het verleden per chaya luur, luku te dena dei, luku een penna wali ma luku men de bereikt te dena dei, de roko langa VAP. Ik kan gosodoro SPA dat de helemaal ba. Toch dat noma wiki mono strips refi. Vooral koluku, ik kan kar alle letra politiek partij zijn ook langa VAP, no wafding no kisa kans, gro, alamala, de mat sulgi den burdu. Waarom? Dezelfde sponsoren hadden ze. En systematisch hebben de sponsoren de VAP laten groeien. Omdat altijd de man betekent presidentschap. De man bouwen op. Laat man altijd betekenen dat uno tek attack yakaba, uno tek presidentschap. U tek de moro belangrijk zijn. U tek financiën, u tek OW, u tek LVV. Dat is lukt, dat tek TCT. Dat laat man beleerde altijd. Uno tek presidentschap. Want amang sa bepaal bijna alasani na vice-president, no a president. Dat bede normaal in a politiek fossie. Maar alle de wet dat kenki noemde, a president etek de besluiten. San kenki verander, wel een kenki baka. Mi betekent altijd te wansan verander en op de taka komboom. Zoals wansan eko verander, maar eko moro takul. In a case disi, a kenki zo kenki jasa schrijven mi mindere baka ja. Na positief, arke boom. Dus NPS, ik zie jullie nog groeien. Sabi toch? Jullie gaan een terugval. En dan doe ik hier of dan guadrida en eens zo verkiezen ja zo of in 10 zetel. Hey, uno ko orusef aspotuere. Uno odes masref aspotu ook toe. Toch? Ik hoef in 60 zetel, 70 zetel NPS, breed me na gado bede na uno. Omdat kan de gado lopsalang en gado op een plan na uno in a toekomst.
Dat ook is 167 zetel naar NPS. Dus, milop van een nieuw bloed de dape. Wel een jara manier dit, want we merken op ook toe soms. Maar dat is een beetje over de NPS. De PL. PL dat die alla de orus koromatief somo de dik bayo wanta. En Jorkan stem. Dus de orus massa somo be kisi na de mooi verhaal. De dik ba. No stem lokaal no da berbe. Dus PL ja. Alibifu ja. We herinner you. Hera apartheid PR sa Bronto somo harjo. So I wanna be Muslim. Toch per man dat tiri no de. Broer. Je vader heeft zo hard gewerkt voor de partij. En je hebt het kapot gemaakt. Daarom geeft hij het voor je Sumubanga partij. Ja toch? Een goede comeback 2030. Maar van Jarja en Uroko. De bed. Daar heb je moslimme broeders. Het gaat die kan. Ronnie Asabena. De bala van de beb. Naar voren taki. Het gaat die kan. Hele goede minister geweest. Hij was bij Aero. Hij is niet bekend geworden. Precies als David Abiamofo. Nog bekend. Omdat hij Abiamofo nog knoei. De minister zei bekend naar de bevolking. Na minister zei knoeien. Minister zei geen opspraak. Minister zei die het doen aan Sansa en horen ze thuis. De ministers dat die bekend naar de bevolking. Minister Abiamofo, toch? Amandis de Sansa man doe. Smannen bij elkaar maning. Omdat de Sansa man dat doe, omdat doe voeren. Dus bijna, if je dan een presie heeft nou een 4 jaar zo idee, je dan een dedoso, je dan een presie of een salpe, mitanga minister Abiamofo, ge een brasa, bij taken tangi voor alef je na bus kon repiking. Breed me, te mit nanga minister Abiamofo, I kan braseng seke anu, genga respecti dati, aroko sama dat pot ge binnenland, no a minister minister duete. Hera, minang esref o mina walis no mo miti of walis misheng en walis umiti. Bisa be futak ooit walis hera. Het kan sabi mi da abo bisa be futak ooit maar aroko sama dat poti na benale ko et gaat die kan. Silence de Marokko tranga en a succes met kabari. Waar gaan we nu? Abo, no talk, abo palas, dat talk. VAP, papa soli, no aan beleid. VAP, sosoli, no aan beleid ten voor. Maar juist amor belangrijk pissie voor alive. De in atori VAP, a 3 minuten voor VAP te zien. Chandrika Prasad Santokhi heeft 5 kinderen. Akibon. Chandrika Prasad Santokhi leki pa abi 5 ching. Mo leki uit bakatide. Ano leer dem ching swing. Dem ching ano mek guaskoro. Plus dem ching ekis bumbu gezondheidszorg. Ay pina dem ching plus ane arki dem ching. Met andere woorden, letterlijk en figuurlijk, want in zijn echte leven is hij ook zo. Precies van mij ben om naar de bevolking, naar zo amai go amang ching, terishano santo kirigeri, dan man korukora life via automatisch vindt dat, geef die man een lekker soort, doe iets voor die man, laat die man rustig zijn. Na precies zo amai doen aan de bevolking. Amane arkonu, amane focus, dat zijn kofaya tungsi, amai bel automatisch vindt dat, zeg ik, dat korukora life hem dat even. Dat na een modus operandi voor een panici. Da sen lontu apis doti pe etam nanga de ching, want da isoleer de ching toch? Da amad diki wan diep kanaal en de ching is afswing, de ching swaki, de lontu tapon pis doti dape, maar no am de no man bouw op, no am de no man komt tot ontwikkeling, no am de no man komt destabiel, no am de no sap. Oké, toch? No am de no sap swing, no am de no sap denki kodoro, no am de no gezond. Daman mei door toch is dat mei na grote regentijd. Dat de gotro kos pananga watra, lonta presi pa mei tam. Dama knapanga de chinso,
Dama brasa de chinso, want amastaka tengen door het op. Want baka grote rekentijd. Als soms geen baka, dus daar soms geen baka, dan moet lus dem chin baka, da ama wo shine na de motivering. Dama grab dem chinso se ya kotro. Da knapanga dem chinso. Dat op een gegeven moment, dama poes dem chin, voor de woorden schrijf zo, dama poes de ala figuur na wat rade. E want aan grappa se. No vergeti, no one dem chino sap swing. Je hebt kande wan tranga, yes wan mindri, vrij postok wan mindri. Je hebt 3 trouwen sakande, kon gehecht. Loba beki, loba ando, loop de sotsana die waardoor de 3 zwana dat ik kan veel snel baka. Dat is op you lek libisma, te de da watra. Na tuleis nomo je katapu, de kan denki. A derde lees in het denken je handel, wat a derde lees die ook wagrom, yo dede. Dat die de ching op de ede, a eerste lees kwa lok toe. Daman danga walanga ouro. Da ouro srapu na alatu se. Dat die de ching op de ede, eerste lees kwa lok toe. Eerste sansa de shitak, na papa jong. En na papa puso kwe na gotro. Dus, betre u kwa se srefi. Want uno wan yepi famadis na mais pusunu na eerste lees die de zoek de ede kom. De guagron baka. Tweede lees de oppo de ede baka nou de bide luku o crossbay de def shoro. De no luku moro suma da se de bide luku pede kan grabu o crossbay de def shoro ef do marre de desrefi doro shoro dat na dit derde lees die de kaluk tu en sabe kan kis grapori. Ete de guagron baka. A derde lees die de kwaluk tu. A lees you ne kwalok tomorrow. If you go agron baka you ne kwalok tomorrow. Dat chandrika pesat sam toki dangawa ouro, wan srap ouro, seya watra. Daman doasa ouro tap aliba. Tapa a godroso, dwars. Dus zolang je beman kisa ouro hori, dan ben je gered. Dus alle de chinsa graba ouro, baka wan tijdje, abe kan swengwe, awatra bo chengo, apodoro wan presi, want anobo sumo via. Dat de kuta de drip chinsa grab a ouro hori. Chan harden kwa seisei, harden kwa shoro. Mano vergiti tak ala tu seifa ouro besrapu. Dus die de kwa shoro, teno de moro. Deno de moro. De tu vrij posto kwangwe, de guanga watra, de godoro pa watra presita, watra kondre golibi. De drisa grapori, de da seisei de no dede. Maar de toetrawa ook toen no dede. Maar de struggle, maar de de. De drisa har kwa seisei. Zogenaamd ayepting. Dat de dridisi niet wetend in de ede. De shileki winsna man be jaco pot ina gotro. Winsna man no be leru swing. Wins amane be goe gezondheidszorg. Wins amane be ontwikkelunu. Maar wins feit draaien kom. Idraaien go. Na ma yepunu no sobo dede. Wansan no mo de verkiti. Tak de talibi. Maar de in anu. Malengri voor altijd. A ouro besrap na ala toesei. Dus a kode in anu dat want taki werk ongeschikt. You know man wro komoro. A wa ingrisan die yo man doe. If je taki, dan yo man tak atal fu amando sorgo you. Dus chan o tek you no want you de en dankbaar taka horia libi a redde you libi. Maar vergit tak na en push you pot gwena godro. If vergit tak en har you ka se yang awa ouro kocho in anu. Dat want taki you no go man wro komoro. Sayotron. Tino maro komoro. Sayotron. Ino ontwikkel. Ino guaskoro. Geen goede gezondheidszorg. Je pina. In haar mogelijkheden. Niet eens voor creëren. Sayotron. Je trom biggie man. En suma je biggie eerder. Voor suma je de afhankelijk. Want wie speel je go, you know, mago fen je bi, want de moutak ano mi potje na probleem, ano mi malengriu. You ode dankbaar amasa horia libi plus breed me in you ede gewoon amanda jotan begi. Na begi mayotron fuchan. En zo
no alla problemi lo so. En eso no amay lang wa anu gono. En eso no asref man di potu na godro. En eso no if you know wicked di na wicked nooit moro. Dat we het over ABOP nou. Eerlijk gezegd, op dit moment de grootste politieke partij in Suriname. Je kan zeggen, ja, de NDP is ook groot. De VAP is groter. Ik zeg, de ABOP is, laat maar zeggen, naar mijn mening, de politieke partij in Suriname. Dan kan het zo zijn dat een andere partij bestaat met meer leden dan de ABOP. Maar wat zoeken we eigenlijk? Zoeken we gewoon een kudde die achter een partij loopt, een partijideologie loopt? Of willen we mensen hebben die de partij helpen opbouwen en ook bereid zijn om mee te werken aan het partijplan? Want sommigen niet eens wat ideeën hebben. Fusa de stemt op zo'n partij, omdat je ayer pas stemt dat bij de longo stem, omdat je tante neef ome weer die de longo, hoeveel smannen zat op smannen stem. Maar een big groep sma, een groep zou we onderschat na een groep zou no one go stem. Wat groep de baka zei serie stemkarta, zonder vast dat je serie stemkarta na je VAP stem. Dus me kan tegen jou, me bonvoor smatanga is de netiete wa mij met dat pike sam sa ayuru door te met hem ayuru door sam. Hier maar allemaal met dat laatste moment ibo jumpo ka NDP met dat NDP waar paars maar mars. Kan door ik dat met dat politiek zijn. Mine vet politiek veti, mina spiritueel veti me veti. En het is dat instrana no de one enkele leider no mo de abra no de levendig dan Ronnie Brunswijk dan mi ane ko dat politiek moro. Mi ane gomoro dat ayim aparte mus ap deskundig of aparte mu ap soso doctorandus dat me kon dat no a feti di mi e feti anu an politiek feti. A petita me feti na was spiritueel feti en het besita die spiritueel minanga Ronnie Brunswijk e komoro overeen spiritueel minanga mama vening spiritueel we begrijp hoe refi dat mi no wa jere if you na doctorandus of ingenieur no dat mi wa depa mande wat amai verstami mi wa wakabaka wa lidro toch dus mi e wakabaka man amano you lidro ma mi e wakabaka man politiek zaak na punt 2 politiek na punt 2 hoofdzaak na wel geboren leider na punt you e wakabaka wa voorzitter sana wa sponsor e bepaald so may tromanyo voorzitter dapat pa inositat na boya sponsoren e bepaald want de may pay desma in je hoofd bestuur toch sponsoren e pay money voor bepaalde mijn hoofdbestuur stemt op een bepaalde smadas mate tron voorzitter na money e pay maar wa leider in e pay van matro leider wa leider in een pay of studering van controleider. Wa leider is geboren. Ronnie Brunswijk nam een geboren leider. Plus amana sponsor voor Eki partij. Amana voorzitter voor ABOP. Plus alasan in een geschiedenis samen van Setron Goto. Tak minanga you kan stem tide na day na kan stem bus baka na dankzij Ronnie Brunswijk. Herstel voor democratie. Over die baka a militair bewind. Over die takuna we kan stem moro. Of kita na baka afeti ubigas tem baka. Dus maar in het binnenland uno moro belangrijk baka. Uno bem de eerste sma sabem knap baka Ronnie Brunswijk. If die dena day ino knap ne baka ite. Dan hoop dat in de laatste euro Santa Abra. Isa kisis refi. Taki de trawang. Da opoy dusangi. Dala mala sidongba. Dala mala kisha ataki akaba. MPS kisha ataki akaba no se kanotigi busikonde. VAP kisha taki akaba nooit au se kasan gibusikonde. NDP kisha se kan noti gibusikonde. Busikonde na busikonde sama se film se kain. Fawa se kain. A moment sa busikonde sama fusi bigen bondru amala de tabaka shatu we African picking. Dogo moksanga de ta nasi di ko moksanga ABOP kaba de Hindustani de Japanese de Snesi deji. To verstaan taka bondru. Dat was het yutori, I say for say kind.
Sluit die snel aan naar ABOP. Uluka binnenland. Uluka binnenland, om in binnenland, no kan bellen was mafia binnenland. Mama 11 neti, itante belly eten voor binnenland uit videocall. Internetverbinding naar ABOP, betjagop bagay naar binnenland. Hoe vergeet je? Digicel, hoe voor ons dat Digicel naar ABOP contract. Hoe sabi toch, tangan ook met de zeker dat de meeste voor op Digicel gebruiken. Hoe sabi dat naar ABOP knap ne baka, Belfort. Nee, nou, hoe sabi toch? No stroom de naar binnenland. De chinka leerde lessen gewoon tappen. Wis olati, internet de, stroom de. Karwam de man die sapoten juno. Resma. Voor nam ko buskon resma. Want de Hindustani verstangbaar. De Japanese verstangbaar. De Njibala angasa de verstangbaar. Dat na ABOP de bude. Dus you eke busikon de piking heeft tanga deefti de idanga watra de yete. Tuurlijk uwan wa umas malik president. Maar no. No de wa umas man already. No wa umas man already. Wa umas man no ready. And if me besa one wa umas malik president was krikite mo taken. If me be one wa umas malik president was krikite mo taken. Maar toe eigenlijk maar wan kon te vervallen. If me be one wa umas malik president in a periode die in a vast lang e draai. In a vast alasan de so losbandig brief me was man mo matron president like umas ma in sranang me dat heeft trouwen de kibri dana Danielle Feira. Mevrouw doe het. Mevrouw doe het. Dana Danielle Feira. Bomantrom. President van Kondre Jafsana noemde. Lekwa umasma. Ik zie geen enkele andere emotionele heks meer staan. Danielle Feira zou het kunnen zijn. Breek me. Nanga een boel team. Nanga ik, Britney, Danielle Feira is de enigste vrouwelijkste persoon. Midden je een tijdje ook toe, Jennifer van Dijk Silas, maar of sabi takina, isarama. Sabi dat mi bigay luko tak, gewoon een vrouw die de moro konkons ma, teres ma go moeien aan politiek, dus mij tron trasani. Terwijl altijd mi luko op naar vrouw dat die. Dus als vrouwspersoon nu in Suriname zou de enigste persoon president kunnen zijn als vrouwelijk, dat zou zijn mevrouw Dijk. Ik ga mijn zin afmaken. Tante Jenny Simons is niet ready. Even biggest don't denk ik van asan rommelig no de. Even biggest luku de mansa ap agrip tapasanang economie, de handelaren, de biggie passie. Da tante Jenny Simons eerder oraka in clinch naar de mandati. Er kan daarna heel veel gebeuren, want tante Jenny Simons is mevrouw no nonsense. En mevrouw no nonsense, maar bepaalde nonsense pikt ze wel bijvoorbeeld voor mandrak. Bij die mandrak, vernietig para-industrie toch, in Masra. Toch, abedali na parlement toch. Toch, dus afasfa akondre die een verdeeldheid no de ook toe. Afasfa criminaliteit kring. Afasfa a jeugd kring bovenvoersani. Mevrouw Jenny Simons aan een vrouw voor afveld. Mevrouw Jenny Simons strangen naar een scoretori. Mevrouw Jenny Simons strangen naar een datra van huis uit. Mevrouw Jenny Simons strangen tapa gebied dat die. Mevrouw Jenny Simons no sap a pijn voor een youth. Voor de buurt die ze scoort te maken ghetto. Mevrouw Jenny Simons no sap pe asu ekwisu. Mevrouw Jenny Simons nooit no weer een pata pe aben bot papier afesi. Ang ala respecti no madape wap respecting ala fasima te egotap fudrai wan crash of fudrai wan scoro of fudrai wan afdeling of voor de hoofd voor een pressie daar met ak ja dat zo'n vrouw ja ben van odu maar te egotap tiri kondre om de ernst te keren brada afas va kondre e wai no de uno stabil no voor potaroko dat kiwa umasma unos don echt tapa, we zijn niet goed geplaatst, vooral niet veilig, vooral niet structureel, Britney, Alassi, Bruya. If mevrouw Jenny Simons moest doen, de president, eerlijk gezegd.
Dami vrede. Tak lek fat tigri anof unumoro. Dat dadelijk nog de gas aan de olietank. San Sofini anof unumoro toe. We moeten ons voorbereiden op alles. We krijgen meer dan 150.000 buitenlanders in Suriname. En we weten, Suriname screent niemand. Airportje wakasawan sande mij bargi. Yo, welkom. We zien hier 6 maar voor zich maar op Brajon. Theodore Jaso Sanan. Maar jullie mannen, yo, welkom. Je wordt niet gescreend. Dus if mogelijk 150 doezels maar ook konja in Suriname. Buitenlanders. Dan noem ik maar de Cuban, de Dominican, de Haitian, de Chilean, de Colombian, de Brazilian, de man dat unoma hoor in toon. Dan de vreemde smas ook weer naar kondre, want umasma oma controle. Na score papiera. Hoe heb je ernstig era? Karwan kondre gimi pe e pur gas nanga oli da de kondrelek Amerikan no wango da pe enis tra kondre ne jarusu enis conflicten ne besta karwan de kondre dat gimi na dus kubas para umasma wat a prespeo gondunu de if a mesluk baka nanga regering say konsdom dau kan fruisi ook afroeis ik wil ik wat kondre. Voor mij de geschikte persoon op dit moment, schrik niet, is Ronnie Brunswijk. Vanwege toen wordt geschikt. Bouterse of Ronnie Brunswijk. Aan moment is hij minoshinite is nog een tramaningre no de. Suma Stephen Raymond kom ik in bari dat peleka logo sade. Gregory Rosland even op een volume van microfoon bijna nooit jaren. Karwa manko, atom paisa net fatoko na parachute, kuku de erste kere. Scout de leiding na een scout-organisatie is a bit op na een kondre na tutra sanere. Kuluku suma moro de. Karkong, suma dete. Suma dete. U karwan ko ete dan, suma de ete. Karwan nengi mete. Wama no de sa op een bepaalde achtergrond. Na sa boomvoerman en rekening waardoor auto de biggie soort de biggie dago en rekening auto na mijn achtergrond naar Ronnie Brunswijk. Dan ben ik het over tiri kondre, dan ben ik over voor bescherm a kondre. Dat wist aan tek het is 60 goudconcessies, maar buitenland nekotek ding, nekotek over. Dat wist aan bezig want ik het 10 goudconcessies, dan ben ik teki want dat ook op de lombari, maar buitenland nekotek a kondre abra. Maar wama no de sakabige bescherm a kondre ja, zo saptak no lonk of koteki na Ronnie Brunswijk. Wama sa op een plan en manifesteer taking en niet ik nap neem bakken met de zieke te kunnen realiseren. Maar gratis gezondheidszorg, betaalbare gezondheidszorg, om het zo te zeggen, naar gratis onderwijs. En hoe vind je toestaan dat mensen naar veiligheid de massa doen? Dat kan beginnen aan nieuws rana. Maar de rommel naar de beest dat het mij kon leggen uit jaso voor koers, dan die brengt me unoma begrijp a koers dan de leggen uit, want dat deze revi no sap zo mij controle. Na de biggie dago e controle a koers. Na de biggie dago op de handelaren, de handelsonderneming. Karwan minister sa op een bedrijf zei accommodeer 50 krokomannen. Karwan directeur in een politiek of een directeur namens een politiek partij sa 25 busrijden. Karwan hoofdpartijbestuurlid voor jou sa op een onderneming zei herberg 40 krokomannen. Karwan kona. Ano de ma abamoni, de massa abamoni schreef. If you like president zijnde, sa no verplicht voor vrij wat door ons kondre. Uno verplicht, want door Ronnie Brunswijk no man vrij, uno verplicht, alla sa grontapu ap vanodu ap jasranang. Grontapu go to vanodu wabeng, udu wabeng, watra wabeng, fisi wabi, gas wabi, oli wabi, so nabi. Wel een groep boren de man kon lijf voeren toe, dat zegt de kakotek ja, dat we exporteren binnenkort.
Binnenkort wil ik exporteren de massa deze nang en niet gebruik de verstand. We exporteren is king, die verstand otanja. Want sowieso ik ga buitenland maar ik ontwikkelen verstand. Us king wang, pot bobby, pot bellen, pot zo, maar u verstand u ontwikkelen we libenja. Dat libenja dat u Senegal want rapressie. Toch dus no de anekdotaki Ronnie Brunswijk aan de doctorandus of Ronnie Brunswijk dit of hij heeft zo'n verleden wel dankzij zijn verleden. Dankzij zijn verleden dat ik aan de best geplaatst zit op dit moment. Chileki ima op omem ching. De trouwens score maar de mannen sabastrati. De trouwens not zo maar de mannen sap next. Zij minder de volksbuurten. Maar dat is ima abuang dat tranga je zie ogri kwai o mensen niet voor ben nagi man abe vernietig ayat in filosofie maar o mensen na betu maar no akombigi ako kisipchi verstaan dat betere i trots amandati. Want de score wang mus godoro na a systeem say kudu de kapitaliste godoro. Mi etak Ronnie Brunswijk, gewoon puur Ronnie Brunswijk voor president. De abob nesret minokari, mi tak Ronnie Brunswijk voor president. Dat kan Suriname nu op dit moment helpen. If ama apwa to vijand zou saptaki eigenlijk om een gamanga krakabaka voor ukajara kondre wakana fasi dat mek de vijand dat go mek een boom na amang of mek ama mek een boom na de vijand dat die in van kondre. Maar op dit moment de geschikste persoon die nu daar kan plaatsnemen is Ronnie Brunswijk. Dat men het ook scoreautori deskundigheid no ten eerste op zijn minst vanwege zijn strategieën voor bij bescherm akondre. Dan wie zou wat het 10 goudmijnen cadeau we geven hem, maar Suriname breed bescherm. Mensen 25 mei 2025 over een paar uurtjes. Stemlijst nummer 4. Kandidaat nummer 1. Ronnie Brunswijk. De rest Osadikba, Osape Michel Paide, 43, Osape meneer Beide, nummer 2, Osape mevrouw Forsmeide, Uno Kovrak, want men vergeet Uno Wamasami, maar vergeet nooit. Na Marvin Musan, Marvin Vien, nummer 10, Raman Kudemuzu, Fabois Neng, Kelvin Koniki, Gurahu, Minokari, Zabit ook dadelijk mee vergeet want toen Neng. Maar in ieder geval, mevrouw Pane, ik ben jou niet vergeten, Zabit toch? Daarvoor heb je mogen ook erbij, ken het aan Moxide, maar kennen jullie doen en toen zie valk naar justitie. Hoe zou dat met veel is nog vergeten? Maar ja, zo heb je wel. Toch, dus zo heb je meneer Betterson Karko. Mensen, una vergeet die Chanefia voor Jordan, hè? Dat is Pusu, dat heb je ook mevrouw Amafo, alles maar dat deed. Toch, dus mensen, Oegos doen denk ik boom. Mi 25 mei, mi ego potengi Ronnie Brunswijk. Lijst nummer 4, kandidaat nummer 1. Me gun alle kandidaten wat eerlijk verloop. Me gun alle politieke partijen wat eerlijk verloop. Me gun Sranang wat eerlijk verloop. Maar dit was ook mijn eerlijke mening. Voor de mensen die hadden gedacht van ja, laatste moment, Sibano ook wat NDP Baka. Je hebt je lelijk vergist. Ik heb plannen in mijn leven. Ik zie de toekomst anders zitten. Ik ben bereid om mee te werken aan de plannen dat de ABOP heeft. De ideologie van Ronnie Brunswijk en zijn partij, daar sta ik 100% achter. Ik heb niks tegen geen enkele andere partij, dus alles dat ik hier heb gebezigd zijn geen verzonnen verhalen. Het is de waarheid die jij misschien nooit zou zeggen als partijlid. Ik zeg het niet als tegenstander, ik heb het gewoon aangehaald als een bezorgde Surinamer die na 25 mei 2025 weer Surinamer is. 100%. Voor nu ben ik 95% Surinamer en die 51% is van de ABOP. Dus van Sranamang zou stemt op ABOP. Mensen succes naar de campagne voelen. Ik hoop dat alles aan elkaar vallen zit. We nog ook eens nog aan keren. We doen onze boel dadelijk. Ik hoop dat de partijen nog eens vingerwijzen moro. De NDP heeft geen recht van spreken. De VAP nog minder. De ABOP, de NPS, de PL. Ga gewoon je ding doen. Ga die mensen vertellen wat je van plan bent te bereiken met Suriname. Vooral mijn mensen van de ABOP wil ik verzoeken. Ugo Prati Aboskopu. Alek Faubetaki en Soa Chareko. We zijn een nationale partij nu. We hebben alle bevolkingsgroepen. Dus kunnen we nationaal sani.
En wie is zeker dat Ouroko, want dat is nog kinky. Saludos. Mensen stemmen op ABOP. Lijst nummer 4, kandidaat. Nummer 1, Ronnie Brunswijk. Hoe vergeet met Chilpai, 43.